gaat nu gebeuren eigenlijk? Ja, ik krijg een heel harnas aan. En zij die gaan sterven groeten u, denk ik dat het is. Ik ben echt tegen bang. Kami fresh van de boel, na bestimi kabo, en bestimi handschoen. En nog steeds bij container naar Wako erbij. We gaan straks naar boven en dan moeten we aan een touw van de 2 containers abseilen naar beneden. En ik ben heel nerveus. Op de rand blijven staan, naar achter leunen, dat je haaks op de container komt.